Marius, schijnt het van jou? Dat was een beetje tierig, zoals Marius. Van jou wel een beetje freshtik meacken. Vooral die wordt zum werken een beetje campen voor en ranchito voor. Dat heb wat vrienden in Mexico, die hebben ook weer ranchito. Weil du hast schon werken een voor en dan ga je mal so eine soort freshtik meacken. Dat zei je einfach, dat is maar wat anders. En dat smaakt sehr schön. Ik wil niet weten wat het maakt. Dankeschön. Okay, da wird ich wissen, was ich hier von dir mag. Hier haben wir eine Los Brot, das wird das Brot, die kann so ein Brotbrocken als die will. Hier haben wir gekochtes Schenkefleisch, Jamon, Ham. Hier haben wir noch was Selfsgjemeackte Schenkefleisch. Und die kann so ein Fleischbrocken als die will. Chimex, Salami, Pepperoni, was immer Fleisch die du mag will. Bitte das war ein Omelette meacken. Hier haben wir 3 Eier. Du hast ein paar Sorten Peperschoten, ein schenjke, ein roter, und du hast Jalapenos. Und hier haben wir eine buckelschawn, Tomate. Hier haben wir eine natte Sippel. Und hier haben wir Salz, Päppa, ein bisschen Butta. Und hier haben wir dann Cheese. Von hier haben wir ein bisschen Cheese, was durcheinander ist, Mozzarella und Cheddar. Ich kann so ein scheißes Brocken ist gewählen, besonders wenn du in Mexiko oder am Süden, wo du den mennonitischen Käse hast. Das ist noch schöner. So, nu werden wir eten mehr. So, nu haben wir die Eier geschlagen. Und wenn ihr Malz habt, dann ein bisschen schmont, wenn du ein bisschen Malz machst, oder schmont, euch 2 Etelepel, dann ist das viel fluffiger. Jetzt ist wir in Kerzen ablocken. Dann haben wir die buckelschawn, Peperschoten, Sippel und das Fleisch hier alle fein geschnitten. Da wir dort machen. En daar hebben we dat zeer fijn durch. Dit wordt je een zeer schöne Multi geben. Ik krijg jullie kinderen en jullie arbeid aan alles voor zich vrij, weil sonst dit wordt freshtik absagen. Ja. Ik had maar 3 eiers, dat wordt ik te schrijkelijk veel geven, maar ik krijg dat wat zeer fijn. En nu wil ik weten wat we next worden doen. En weer de Käse gleich, ich kann al wel hier een beetje Käse mankeren. En dan dat eeuwige, waar we dan loten. Nu kijk je mal, hier hebben we een paar Schnee Zweibach. Nu wil ik je mal weten wat we dan doen. Dan doen we hier about een viertelzaal van de Bernerkant. De Bern zo ramschneiden, nicht de Kers aufschneiden. Dan hebben we nu hier brokken, met een Täjel vorm. Ik moet dat, en deze Masse nemen, wat een beetje als zum Fleisch schneiden, Steak schneiden, met een kleine broodje. Dan schneid je er rund am Rahmen. En dan deze, ja, passen, dat je dat niet wegkriegen. Ja, kijk dan mal. En dan, zo staat waar we dan meer zo'n staat. En dan, wat je weten, wat we het next doen doen. Dat gaat nog een beetje schijn. Ik weet eerst maar alles in een kleine bengel weer, maar mama dan is wat milk van deeg, er is wat, dat denk je immer schijn met eten spelen. Nu denk ik dat zelfs. Nu, als je bekend wordt de grond net, wanneer ik je schwinerie meer aan de ober. Ja, kijk dan mal. Nu hebben we hier 3 sterke rijden. Ja, nu wil je weten wat we next worden doen. Oké, nu ligt zijn we rijden voor het nächste. Dan doen we, eerste wat we dan doen is, dan doen we hier een klein beetje dat met schmutsen meer, dat is een beetje met butter, gesmoltene butter. Dat was schrikkelijk veel, dat is genoeg. En dan doen we dit hier aan, dus gaan we wel een Täjel strikken. Kijk je maar daar, dat krijg ik zo. En dan schapen we dat vol eier, wat we gaan eieren, dus het staat. Kijk je maar. En de brenner is allemaal half opgeschroefd, die zal niet ganz op zijn. Dat brok weg. Ja. Beetje. Dat wordt ook nog een beetje bezig eraan, maar dat weer in richting kort af. De vorm die gaat hier nog een beetje 2, die een beetje top trekken. Daar wat je dan doen is, dan doe je dat de boel nog een beetje met cheese verstreken. Ja, en daar wat je dan doen is, dan neem je een daksel. Dan dacht je de onion dat de harte warm blijft, dat de fan bakken deed. En dan wanneer de cheese is gesmolten is, dan wil je weten wat we next doen doen.
En zoals ik al zei, de brenner wordt maar half opgeschoven. Die wordt gewoon ganz opzenden. En wanneer je een herd wil merken, dan doe je een ploeg nemen en daar je die hebben en dan steht daksels. Schaft ook. Oké, nu kijk hem al. Nu is de kei zo fijn versmalen wat we aan doen is. Dan nemen we dat beetje wat we die schritt snijden uit en doen dat hier zo op. En dan, wat we aan doen is, dan doen we den zij abhasten, kijk hem al. Ho, dan beetje een beetje afdraaien. Zo, kijk hem al door. En dan doen we den, dan ziet ook papen, wo je hier nog wezen. Hier is de kei ook zo smak versmalen. Die den de zij smak zo op. Die smelt er zo fijn aan dat het brood je best niks niet. Wat niks kijk maar daar. Er wordt niks weggesmeten. Daar. Weet wie zo'n deze was. Nu kijk hem al. Wat je toch wel weten hoe fijn dat Piet door nee smaakt. Nou, zie. Zo ja fijn. Zie, kijk hem al daar. Nu zijn we eruit. Nu willen we eten. Wil je dat nog helemaal weten? Zo ja fijn. En dat wil je leren, waar die toeval met, dan wordt een beetje rondvaart, een beetje zo niet zet. Opa. Die smaken aan de weer zeer schijn. Hier hebben we alles maar een peperschouten sippelen. Zo. Krijg zo. Daar waar de onja. Zo hebben we den. Zo. Wil je dat nog helemaal weten? Zo ja fijn. En dat wil je leren, waar die toeval met, dan wordt een beetje rondvaart, een beetje zo niet zet. Opa. Die smaken aan de weer zeer schijn. Hier hebben we alles maar een peperschouten sippelen. Zo. Krijg zo. Daar waar de onja. Zo hebben we den. Zo. Zo, nu hebben we ons freshtik eruit. Schrtucklauntshet, freshtik sandwich. En dat wordt dat niet ver gaan smaken. Hier kan je dat bezien en dan merk je dat zelfs, dan laat je mij mal weten, wat het smaken dat. Zo ja, dankzij, mag Gott je zien. Zo, hier hebben we nu meer eruit. Ik heb hem e-shop neer, de hele lang, ja.